Dit is Gappie, onze etalagekat. ...20 jaar geleden hadden we een winkel. En in de winkel lag je altijd in de etalage. Mijn man had die oude tv uit elkaar gesloopt en in de etalage gelegd. En dan ging hij steeds in liggen. Maar noodgedwongen moest hij verhuizen. En dan hebben we hier zijn plekje gemaakt. En van het een komt het ander. What's new, pussycat? Whoa, whoa, whoa. What's new, pussycat? Whoa, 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 whoa. Hoe reageren de mensen op Gappie? Ze maken allemaal foto's, filmpjes. En we hebben zelfs op Google Maps hebben we een spot gemaakt... dat je daar je foto's ook op kan loaden. Gappie was dit weekend op zijn best. Hij heeft zich van alle kanten laten bekijken. Slapend op zijn linkerzij, slapend op zijn rechterzij, met zijn ogen open. Dit was onze eerste geocache vandaag in Lemmer en kwamen dus oog in oog te staan met Gappie. Zo'n lief katje. Mijn dochter vindt hem geweldig. Echt top, exact zoals beschreven stond. En veel leuker dan je denkt. Wie houdt er nou niet van een kat? Gappie die houdt wel van die aandacht. Als hij een beetje zin heeft, dan komt hij zelfs naar buiten, gaat hij voor je zitten. En dan wil hij aangeraakt worden. Gappie die kan gewoon zelf erin en eruit. Hij kan gaan en staan waar hij wil, maar het liefste ligt hij hier. Hij komt alleen maar even naar boven om wat te eten en dan gaat hij weer hier liggen. We hebben zelfs een lamp er gehangen dat hij 's avonds ook nog wat verlichting krijgt. Ja. Ja, er staat een bordje mooi paradise, maar het is echt zijn paradieske. Ja, dat klopt. Dat hebben we ook zomaar gevonden. We dachten dat is wel toepasselijk voor in deze etalage. Zou die nou ook de bekendste kat van de Lemmer wezen? Bij ons wel, ja. Volgens mij wel. Nou, misschien wel van heel Friesland. Ja, en we hebben veel Duitse toeristen. En die komen ook om de havenklap hier langs lopen om te kijken... is hij er nog wel of is hij er nog niet? Dus je hebt wel gauw eens wat onderin. Ja, elke dag komen ze hier wel langs.